Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. Ja. We gaan naar de Gondelveert West. Leuk. Vet, man. En wat Cornelia deed hier, dat had ik nog nooit, jongen. Zo maar gauw. Ja. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint hier. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Gondelveert. Het is mooi waar. Romke, Tomke en Cornelia binnen op een feest. Op dat feest komt een grote optocht. Maar net een optocht door de diek. Nee, een optocht door het wetter. Een gondelveert. Wat is dat eens, een gondelveert? Oh, er varen aanst al je boten tot de veert. En die ben heel mooi versierd. En er staan meesken met mooie kleren op. En er is muziek bij. Oh, wanneer komen ze, Cornelia? Oh, het zal haast wel beginnen. De boten komen van die kant. En we gaan hier op een wal zitten, dan kunnen we ze heel goed zien. Cornelia had 2 stoeltjes meegenomen. Eén voor Tomke en één voor haarzelfs. Ah, en ik een stoel voor mij. Nee, maar ook eens vol op een rol lezen. Ik heb een kleedje voor die meegenomen. Ze had een prachtig plakje. Komen de boten al haast, Cornelia? Oh, ja, ik denk het wel, maar ik zie ze nog net. Nou, het wordt het wel lang. Ik verveel mij. Romke shut om hem heen. Er staan een hele plotte meisjes op het dik. Kon haar een ijsko in de hand. Oh, was er een cent, Tomke? Zo'n lekkere ijsko als ze daar. Oh, ja, mijn nutjes, die vind ik zo lekker, hè? Ik wel zin in een ijsko. Ja, ik. Hast du ook zin in een ijsko, Cornelia? Ja, wij zullen ze die ijsko bij hebben. Daar aan de andere kant van de veert, zo. Daar hing het een boord met een ijsko erop. Krijgen we een ijsko vandaag, Cornelia? Ah, toe. De kist wel door de bregen. Ja, maar de gondelveert begint ik al haast. Ik heb de muziek al. Nou, die boten binnen er nog net. En wij passen wel op een stoel, hè, Tomke? Ja. Goed, dan heb ik de gauw even heen. Ja. Cornelia hipt de dikdel, de bregenoer en bij het ijskotentje keepert ze 3 ijsko's. Eén voor Romke, één voor Tomke en één voor haarzelfs. Romke en Tomke wachten bij de veert. In één roept Tomke: De boten komen eraan. Cornelia, de boten komen. Cornelia betelt de ijsko's. Dan krijgt ze de ijsko's in de hand. De ijsko's zitten in een koekje. En er zit een hele grote punt ijs op. Minuutjes. Ze rent gauw naar de bregentaak, maar wat is dat? De bregen gaat iepen. Ze kennen het oor. De flap van de bregen gaat omheeg. Hé, tot die bregen jippen. Ik maak toch los. Bij de bregen staan alle jermeesken. De bregenwachter zei: Ja, dat kan het. De gondelveert komt eraan. Maar ik heb ijskoos in de hand. Voor Tomke en Romke. maar de bregen gaat net dicht. Cornelia mat wacht je, oont de gondelveert voorbij is. Cornelia! De boten komen! Kom gauw! Op de eerste boot doen ze eiermeesken en ze hebben mooie kleren aan en veren op de hollen. Shit, Tomke! Indianen! Er stiet een grote indianentent op de boot. En er baant een echt vuur dat de indianen omheen doen ze. Dan komt er een boot met een gekke auto erop. De gondelveert is heel lang. De ene boot naar de oren komt bij haar los. Romke en Tomke zitten er maar op een moelen naar te sjen.
Master Sjeromke. Een circusboord. Een hele grote trampoline. Cornelia stiet nog heel tijd voor de bregen, mij de ijskoos. De ijskoos ranen al een beetje, ze mat gauw naar Romke en Tomke ta. Maar hoe mat ze daar komen? Ze kan net door de bregen. Ze jet Romke wel roppen. Cornelia, kom stast. Cornelia shot naar de circusboord. Ze shot naar de grote trampoline op die boord. In één weet ze hoe ze aan de andere kant komen mat. Ze kiet een eindje achteruit. Dan begint ze te hippen. Hip, hop, hip, hop. En dan doet ze een hele grote sprong. Ze springt op de trampoline en ze springt aan de andere kant van het water en op een wal. Zo staat Romke. Ja. Cornelia springt zomaar hoe de veert in. Ja. Bij de ijskoos. Hopla. De meesten klappen alle her voor Cornelia. Ze denken dat ze bij de boord jet. Cornelia lakent en heeft gauw naar Romke en Tomke ta. Voilà. Hier binnen de ijskoos. Maar hou op, Pieter, want ze gaan al. Wat wie dat knap van die, Cornelia. Wat kun je heen springen. Doe kist ik wel bij het circus. Ja, maar dat doe ik me net. Want waar maar de roos op je in passen. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Vruchtje. Chi. Sla. Skoppie. En sla. En tingel. Jongens, kies nou uit. Ja. Hier en Marieke. Maak je beide een mooie tekening. En we denken dan wat leuks. Maar ja, als zij een plan bedenken, pakt het meestal iets wat oors uit dan als ze in oorlog heen. Oh, Romke. Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krek leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Geen keustongen. Pier en Marieke zitten aan de keukentafel te tekenen. Pier had nieuwe viltstiften gekregen. Een doos vol in de mooiste kleuren. Wat tekent je? Een boord? Kun je dat net zien? Jawel. Maar wat zit er in die boord? Dus bijken. Je hoen. Dat kan net. Jawel, je. Hij is ontzielen. Alleenig. Een hoen. En hoe kan het zielen? Nou, us bijken wel, sjom maar. Grappig. Hey, zullen we wat ik maken, ha? Een hibbele spief. Een hibbele spief? Wat is dat nou weer? Nou, dit is een hibbele spief. Die kan vliegen. En wat is dat dan? Een jong hibbele spiefke. Leuk. Hé, wij kunnen wel een tentoonstelling, meidje. Ja, wist wat? We kunnen ze wel bij mij in de galerie ophangen. Ja, maar dan moeten we ze eerst inlijsten. Dan lijkt het correct echt. Echte kunst. Ja. Hey, wist u mij had een heel soort listen. Die staan alweer op een zolder. Dat saneert mij. Kom mee. Marieke haar mem had een galerie, een schilderijenwinkel. Pier en Marieke nemen de tekeningen die ze maken haar mee naar Marieke haar huis en sloepen er mee naar de zolder. Daar staan dozen vol met listen en met stikken glas. Ze ziet je de goede maten eruit en al gauw hebben ze beide een tekening krees achter glas in een mooie list. Maar, zou je mem ze wel ophangen willen? Weet ik net. Maar dat kunnen we zelfs wat aan. Als dus mem er eventjes net is,
Zetten we ze er gewoon deel? Verrassing. Is de galerie eermute? Ja, maar als er geen klanten binnen, is het met meestal in de keuken. Ik zal even zien waar ze is. Wacht je maar even. Marieke is al gauw weer om. Kom maar. Mijn mem zit boet mij in te praten. De kust is veilig. Pier en Marieke sloepen de galerie in en ziek je een plakje voor haar kunstwerk. Ophing je kiezen ze gauw net, dat ze zetten het op een kast tussen een paar beelden en skalen. Dan zal ze gauw naar boeten. Maar op datzelfde moment komt Marieke haar mem de galerie in met een klant. Een deftige meneer zat te zien. Nou jongens, de galerie dat is geen bordesplakje, dat weet je hem ek wel. Ik kan hem hier nou even net ha. Sorry. Kom je maar verder, meneer? Marieke haar mem loekte door aan, maar hij bleef op een kier staan. Pier en Marieke bleven ek staan, giegeljend, achter de deur. Ze kunnen wel jaren wat er zijn wordt. De klant is grief een kunstkenner, want hij houdt overal commentaar op. Mooi. Ja. Dit vindt er mooi. Heel mooi, heel spannende kleur. Dat vindt er spannend. Oren dingen mat er onwennen. Ja, je mag gewoon wennen. En ze praat er maar terug. Uitdagend. Maar wat had jou daar twee aardige dingen staan? Heel origineel. Ja. Van waar ben die? Wat bedoel je? Die beelden? Nee, die beide tekeningen hier op een kast. Waar had die makken? Tekeningen? Even... Ja, Nou, dit is wel eens heel wat oors. Verfrissend. Apart. Een heel eigen stijl. Sokken, heldere kleuren, dat was maar dwarren. Een jonge kunstenaar zeker? Ja. Ja, nou, je het zei. Ja, apart nou, ja. Ja, nee, ik had ze nog maar krijgt. Het is heel nijwerk. Ja, weer eens wat oors. Zo, ik wil jonge kunstenaars en graag een koers, Jan. Ja, op die oren ben je, ik haast wel eens iets, joh, nou. Heel bijzonder. Heel bijzonder. Ze sissen wel eens. Een band zou het erkennen. Maar ja, toch het maar eens, hè? En vooral, wat met het kostje? Oh, nou, even denken. Ja, ik leeuw €100. Zoiets. Het stik of beide? Ja, beide. Ja, je kunt ze beide krijgen voor €100. Tje, dat vind ik nog het mooie van bekende kunstenaars, nou. Die binnen nog net zo jong, ja. Nou, dit is echt een ontdekking. En een koopje. Wat een aardigheid dat ik dit nou correct tref. Als je het goed vindt, neem ik ze dadelijk mee. Ja, vanzelfs. Zal ik ze even van jou inpakken? Als de tevreden klant maar de nije onkeer de deur uitkomt, binnen Pier en Marieke al naar de keuken sloept. Ze zitten met rede wangen aan te wachten wat er komt. Nou, jimme apenkoppen! Dat dit mag je nooit wegdwanje. Het is net te leeuwen. Nou, ik had ze die man net ongesmaat, hè? Hij woer ze zelfs ha. Maar hoe mat dat nou? Wat mat ik nou maar die €100? Veldstift een kipje. Veldstift en papier. Ja, Jim Kimmy wat. Zo, Jim krijg je beide €5 voor in een spaarpot en de rest, dat jou ook voor een goed doel. Voor de zeehondjes? Nee. Voor de jonge kunstenaars. Oh. €100. Nou, hoi! Ja. Heute. Nee, je bij mij is. Zit het nou, wat was dat? Ja. Wij eten nog wat nooi, wij krijgen nog wat lekkers. Wij eten nog wat nooi, wij krijgen nog wat daar. Je je mooi Flavies, sis het maar, je je mooi Flavies, wat kost haar? Wij eten nog,
wij eten nog wat. Wij eten nog wat nooi. Wij eten nog wat nooi, wij krijgen nog wat lekkers. Wij eten nog wat nooi, wij krijgen nog wat daar. Jippa, mijn Flavies, sis het maar. Jippa, mijn Flavies, wat wosto haar. Wij eten nog wat. Wij eten nog wat nooi. Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.